daar ging het in feite om. Nou, dat hebben we vandaag met een aantal sprekers proberen duidelijk te maken. De essentie is, durf anders te denken naar de toekomst toe. Je kunt nog gaan hollen en kijken waar je uitkomt. Maar dat is juist de essentie. Denk eens goed na wat je aan het doen bent. En bekijk van daaruit je strategie naar voren. En probeer dan inderdaad anders te durven doen. Dat was de boodschap van vandaag. Walkie-talkie doet meten en doorsturen naar de cloud. En daar hebben we een vertaalprogrammaatje staan die de sensoren vertaalt en in een app weergeeft. En daar kun je alarmen op instellen en die alarmeren jou als teler om bijvoorbeeld beslissingen te maken om te bereken of niet te bereken.